Omdat ik het zeg. Waarom dan? Oké. Waarom We zeg je dat we dan? zijn live, boys. Kom We op, zijn Dio. live Oproep met een Dio. teammate, kom. Dio. Wat zoek je in een teammate, Dio? Nou, ik zoek ten eerste een eerlijke teammate. Die ik gewoon kan vertrouwen. bewonen. Hè? Godverdomme. Oké, je wilt dit vertrouwen? Wat meer, kom. We hebben hier zo'n Geert Wilders in Wacht, huis. wacht. Hè? Wat zoek je in een teammate? Ja, ik zoek in een teammate. Gewoon een teammate waar ik gewoon relaxed mee kan chillen. Gewoon mijn blootje mee kan roken. Ja, je toch? Wat moeten ze allemaal in huis hebben? In huis hebben. Niet een fles cola, maar waar lichaam. Gewoon een paar dikke tieten. Een paar. Ja, een paar zijn altijd twee toch? Het moeten er twee zijn, Je dus. weet zelf. Nee, dat, Geen weet ik. amputeerde shit. Dat is interessant om te weten. Ja. Wat nog meer? Wat zijn, Wat kom nog op, leg die teammate in. Wat zijn jouw Wat nog hobby's? meer? Wat nog meer? Je hobby's. Mijn hobby's. Je hobby's. Mijn hobby's, ik heb geen hobby's. Chillen met de En we boys. zijn er wie? Blue en Xboxen. Ja, gewoon chillen toch? Wie? Wie, beetje tennis. En Bier drinken? Bier Geen drinken. reclame. Whisky En drinken. wat zou jij dit weekend doen met een teammate? Als hij jou kiest. Ja, ik zou eruit eten nemen. Wat naar McDonald's? Naar McDonald's, naar Burger King, jongen. En dan, ja. Wat zou je voor de bestellen, Dio? Wat zou ik Big Mac. voor bestellen? Ik weet het niet, jongen. Weet je het niet. Wat zijn jouw eigenschappen? Vertel die teammate jouw eigenschappen. Wat betekent dat? Wat vind je goed aan jezelf? Hij kan bier drinken. Ik heb bier drinken. Hij kan Dat jokken ik, draaien. Ja, ik heb jokken draaien. Dat ik veel kan blowen en dat ik nooit nokkie ga. Nooit nokkie ga. Koningendag nog. Hey, Koningendag. nooit nokkie ga. Koningendag was een vreselijke dag. Oké, maar vertel, kom op, in de camera. Hoe ziet jouw perfecte mijn- teammate eruit? Ja, joh. Zijn twee ogen of Hè? 3? 3? Hey, kom op, in de Nee. camera. Kijk in de camera. Fuck dat, joh. Kijk in de dit, camera, joh. doe een oproep, kom op Dio. Doe een oproep. Klok, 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 klok. Doe een oproep, kom. Want we hebben ook een fat girl Oproep, slim. kom op Dio, Is dat oproep. niks voor jou, die? Dio, oproep. Kijk, gaat oproep doen. Hij gaat oproepen. Kom. Oké, Dio. Kijk eens, Oproep kijk samen naar in de huis. camera, kom. Boys, Die. was leuk geweest. Maar Geert Wilders gaat de tent verlaten. Geert Wilders gaat tent verlaten. Hey Dio, eerst een oproep, hè, kom. Oproep. Ja, voor de een teammates. oproep die. Vaak. Voor Take Me Out. Jullie mogen wel. YouTube stijl. Via dat Voor die lekkere bitches. Kanker, Hij is hè. nog vol. Hey, kankerboet. Ik doe het. Het is 9:45, Dio moet thuis zijn. In mijn ogen uit mijn tiefje pakken. Je gaat daarin. Hij is mogol. Kijk voor die bumper, hè? Ja, sowieso. Niet precies zetten. Kijk maar boys. Zet zeggen. Hou me even van. Ja, je kan daar eruit. Die kan ook eruit.